Hier is een gesprek dat miljoen en mensen boven de 50 vermijden. Niet door gebrek en interesse. Hij is door schaamte, door angst voor oordeel. Of simpelweg omdat niemand ze ooit heeft uitgelegd wat er werkelijk verandert in het lichaam tijdens deze fase van het leven. Maar hier is de waarheid die niemand vertelt. Negeren wat er gebeurt met je seksualiteit en je lichaam in dit decennium kan leiden tot ernstige gezondheidsproblemen. Sommige volledig omkeerbaar, en andere die chronisch kunnen worden, en je kwaliteit van leven kunnen beïnvloeden. Ik ben een medisch specialist in geriatrie en seksuele gezondheid op later leeftijd. Gedurende 18 jaar heb ik honderden oudere patiënten begeleid die lijden, omdat ze simpelweg niet wisten dat bepaalde veranderingen normaal waren, andere waarschuwingssignalen waren, en weer andere voorkomen konden worden met kennis en kleine aanpassingen in de routine. Vandaag ga ik met je 5 stille fouten delen, die direct je intieme gezondheid beïnvloeden, na je 50, en hoe elk van hen kan worden gecorrigeerd voordat het een onomkeerbaar probleem wordt. Reageer met 1 als je dit gesprek met me aangaat, want wat je hier gaat leren, staat nergens, je artsen praten er niet over, omdat ze weten dat mensen zich samen, maar ik heb die barrière al lang geleden doorbroken. Ik ben hier omdat ik er zeker van ben dat je verdient om ten volle te leven, zonder angst, zonder schuld en met volledige kennis over je eigen lichaam. We beginnen met de eerste stille fout. De meeste mensen boven de 50 geloven dat elke verandering in seksuele activiteit volkomen normaal is en geen aandacht behoeft. Maar dat is niet waar. Ja, het lichaam verandert. Ja, de seksuele respons vertraagt een beetje, maar bepaalde signalen geven aan dat er iets niet klopt. En deze signalen kunnen verband houden met hart- en vaatziekten, diabetes, hormonale problemen, of zelfs niet gediagnosticeerde depressie. Ik ga het verhaal vertellen van Karel, een gepensioneerde ondernemer van 63 jaar, woonachtig in Amsterdam. Karel was actief gezond, of dat dacht hij tenminste. In de afgelopen 2 jaar merkte hij dat zijn libido drastisch was afgenomen, dat hij zich moe voelde, zelfs zonder veel inspanning te leveren, en dat zijn erectie niet meer zo stevig was als voorheen. Hij dacht, nou ja, ik word ouder, het is normaal, deed niets, ging door met zijn leven zoals gewoonlijk. Een jaar later, tijdens een potje golf kreeg Karel een aanval van pijn op de borst, haastte zich naar het ziekenhuis. De diagnose was schokkend. Hij had vertophopingen in zijn slagaders. Zijn cardioloog legde uit dat seksuele dysfunctie vaak het eerste symptoom is van hart- en vaatziekten, omdat de bloedvaten van de penis kleiner zijn dan die van het hart, en beginnen tekenen van achteruitgang te vertonen voordat de hartklachten duidelijk worden. Als Karel een arts had geraadpleegd, toen hij de verandering in zijn seksuele functie opmerkte, had hij het hart- en vaatprobleem ontdekt, voordat hij op het punt stond een hartinfarct te krijgen. Als dit je verraste, wacht maar af, er komt nog veel meer. De tweede fout betreft het gebrek aan kennis over hygiëne en de directe link met infecties en dermatologische problemen in de genitale streek. Mensen boven de 50 weten vaak niet dat de huid veroudert in alle delen van het lichaam, inclusief in het genitale gebied. Het wordt gevoeliger, droger, fragieler. Als je intieme activiteiten blijft beoefenen met dezelfde intensiteit en frequentie als toen je 30 was, zonder je routine aan te passen. En deze realiteit kun je kleine verwondingen, chronische irritaties of zelfs secundaire infecties ontwikkelen. Laat me je vertellen over Margriet. Ze was 50 jaar, een gepensioneerde lerares uit Rotterdam, moeder van 3 kinderen. Margriet was een actief vrouw, met een gezond en bevredigend seksleven met haar partner. Maar ongeveer 3 jaar geleden begon ze jeuk en ongemak in de intieme zone op te merken. Ze dacht dat het een veel voorkomende schimmelinfectie was,
en kocht verschillende crèmes zonder recept. Het probleem werd erger. Ze ging naar de gynaecoloog en ontdekte dat ze chronische dermatitis in de genitale streek had ontwikkeld, veroorzaakt door herhaalde microverwondingen die niet goed genazen, als gevolg van de droge huid die verband houdt met de leeftijd en de daling van oestrogeen. De oplossing: gewoon de techniek aanpassen, de juiste glijmiddelen gebruiken en kleine veranderingen aanbrengen in de hygiëne. Maar ze leed jarenlang, omdat niemand haar had uitgelegd dat haar lichaam om aanpassing vroeg. Als dit je verraste, wacht dan tot je weet wat er hierna komt. De derde fout betreft het gebrek aan kennis over hoe de spier- en cardiovasculaire gezondheid direct de seksuele prestaties beïnvloeden. Mensen boven de 50 verminderen hun fysieke activiteit in de veronderstelling dat ze rusten of leven zoals ouderen zouden moeten leven. Maar de realiteit is dat fysieke activiteit een van de grootste bepalende factoren is voor seksuele gezondheid op elke leeftijd, vooral op deze leeftijd. Gebrek aan beweging verzwakt niet alleen de spieren van de bekkenbodem, maar vermindert ook de cardiovasculaire capaciteit. Diovasculair vermindert de bloedcirculatie en verslechtert de algemene metabolische gezondheid. Ik ontmoette Roberto, een handelaar van Sexing uit Curitiba. Roberto had op zijn 50 een traumatische scheiding achter de rug en was sindsdien volledig sedentair geworden. Hij bracht de hele dag op kantoor door, at slecht, sliep weinig en sportte niet. Toen hij uiteindelijk weer begon te dansen op zijn sectie merkte hij dat hij rugpijn voelde tijdens seksuele activiteit, dat hij snel moe werd en dat zijn erectiele respons veel trager was. Hij schaamde zich en dat had een diepe impact op zijn zelfrespect. Maar het echte probleem was niet psychologisch, het was fysiek. Zijn lichaam had kracht, flexibiliteit en cardiovasculaire capaciteit verloren. Toen een vriend hem er uiteindelijk van overtuigde om te beginnen met specifieke kracht- en weerstandsoefening, merkte Roberto in slechts 3 maanden dramatische veranderingen. Hij voelde zich weer viril, zelfverzekerd, en zijn seksleven bloeide weer op. Als je tot hier bij me bent, blijf dan kijken, want wat hierna komt, kan je leven veranderen. Laat me eerlijk tegen je zijn. Als je iets nieuws hebt geleerd in dit gesprek, als je een situatie hebt herkend die op jou of iemand van wie je houdt van toepassing is, moet ik je iets belangrijks vragen. Abonneer je nu op dit kanaal. Activeer de notificatiebel, want we zijn hier niet om angst te verkopen. We zijn hier om echte praktische kennis te delen, die voortkomt uit jarenlange klinische ervaring. Mensen zoals jij. Elke video die we publiceren is ontwikkeld met wetenschappelijke nauwkeurig, maar gecommuniceerd met de duidelijke en toegankelijke taal die je verdient. Als je je nu abonneert en de bel activeert, zorg ik ervoor dat content, zoals deze je elke week bereikt. Content die artsen eigenlijk met hun patiënten zouden willen delen, maar waar ze in de praktijk vaak geen tijd voor hebben. Je verdient het om hier toegang toe te hebben. Laten we verder gaan. De vierde fout betreft het gebrek aan transparantie over hoe medicijnen de seksuele gezondheid beïnvloeden. Boven de 50 beginnen veel mensen medicijnen te gebruiken voor bloeddruk, cholesterol, diabetes of stemmingstoornissen. Maar de meesten weten niet dat vrijwel elke klasse medicijnen bijwerkingen kan hebben op de seksualiteit. Sommige verminderen het libido, andere beïnvloeden het vermogen tot erectie, weer andere veroorzaken droogheid of pijn. En hier is het cruciale punt: veel mensen leven gewoon met deze bijwerkingen, zonder ze ooit aan hun artsen te melden, denkend dat het gewoon deel uitmaakt van het ouder worden, of dat het niet de moeite waard is om te klagen. Ik ontmoette Femke,
een gepensioneerde verpleegkundige van 56 uit Rotterdam. Femke was een energieke vrouw, die altijd voor haar gezondheid zorgde. Enkele jaren geleden werd ze gediagnosticeerd met een lichte depressie, en haar psychiater schreef een veelgebruikt antidepressivum voor. Een SS. Het medicijn werkte wonderbaarlijk voor haar geestelijke gezondheid, maar het bracht een significant neveneffect met zich mee. Femke verloor volledig haar seksuele interesse. Meer dan 2 jaar accepteerde ze dit gewoon als onderdeel van haar nieuwe normaal. Haar huwelijksleven leed eronder. Ze voelde zich minder vrouwelijk, minder aantrekkelijk. Haar huwelijk werd op de proef gesteld. Maar toen ze dit eindelijk aan haar psychiater vertelde, legde hij uit dat er alternatieven waren. Andere medicijnen die haar depressie konden behandelen, zonder het libido te verminderen. De oplossing was simpelweg het veranderen van de klasse medicijnen. Binnen enkele weken herwon Femke haar seksleven, haar zelfvertrouwen en haar relatie verbeterde drastisch. Ze heeft 2 onnodige jaren van lijden gehad, omdat ze gewoon niet wist dat ze opties had. Als dit je verrast, wacht dan maar tot de volgende fout. De 5e fout betreft het gebrek aan kennis over hoe slaap de seksualiteit en de hormonale functie rechtstreeks beïnvloedt. Mensen boven de 50's lijden vaak aan slapeloosheid of slaapapneu zonder te weten dat deze problemen niet alleen hun algemene gezondheid vernietigen, maar specifiek hun seksleven. Een gebrek aan slaap veroorzaakt drastische hormonale schommelingen. Het vermindert het testosteron bij mannen en de vruchtbaarheid bij vrouwen. Het veroorzaakt vermoeidheid, die elk seksueel verlangen doodt. Het vermindert het vermogen tot erectie en het verergert ook de algehele cardiovasculaire gezondheid. Ik ontmoette Alfred, een gepensioneerde advocaat van Sixes uit Amsterdam. Alfred snurkte veel, werd vaak 's nachts wakker, met een verstikkend gevoel, en was de hele dag moe. Hij dacht dat het gewoon de leeftijd was, dat het te verwachten was om vermoeidheid te voelen als je in de 60 bent. Maar zijn vrouw maakte zich zorgen en drong erop en dat hij een slaaponderzoek zou laten doen. De diagnose was matige slaapapneu. Toen Alfred 's nachts een CPAP begon te gebruiken, gebeurde er iets magisch. Hij werd uitgerust, wakker, zijn energie verdrievoudigde. Het is volledig veranderd. Hij herwon interesse, energie en prestatievermogen, die hij al jaren niet meer had. Maar hij had 5 jaar in die staat van chronische vermoeidheid verloren, omdat hij gewoon niet wist dat slaapapneu een behandelbare aandoening was. De 6e fout is een gebrek aan kennis over hoe chronische stress en angst de seksuele gezondheid van oudere mensen aantasten. Het lichaam boven de 50's is gevoeliger voor de negatieve effecten van cortisol, het stresshormoon. Wanneer je constant gestrest bent, je zorgen maakt over financiën, gezondheid, familie, alles, maakt je lichaam grote hoeveelheden cortisol aan. Dat concurreert met de geslachtshormonen, ontstekingen veroorzaakt, de bloedcirculatie vermindert en letterlijk het seksueel verlangen en vermogen doodt. Ik ontmoette Anja, een oma van 76 uit Groningen. Anja voedde een van haar kleinkinderen op vanaf de leeftijd van 2 jaar. Het kind had gedrags- en schoolproblemen, waardoor Anja zich constant zorgen maakte. Haar relatie met haar man begon te verslechteren, omdat ze gewoon te gestrest was voor alles wat met seks te maken had. Ze voelde zich schuldig, ontoereikend. Ze dacht dat er iets mis was met haar, maar toen ze eindelijk hulp zocht, legde de psycholoog uit dat haar lichaam in een constante staat van alertheid verkeerde. En in die staat wordt de seksualiteit biologisch geblokkeerd. De oplossing was om de stress te herkennen, grenzen te stellen
mindfulness te beoefenen en professionele steun te zoeken met de angst te gaan. Toen Anja haar stress begon te beheersen, kwam haar seksleven vanzelf weer op gang. Als dit je verbaasde, wel maar, er is meer. De zevende fout is een gebrek en kennis over hoe de hormonen specifiek veranderen op deze leeftijd en hoe dit niet alleen de seksualiteit beïnvloedt, maar ook de algehele gezondheid. Vrouwen gaan door de menopauze, mannen ervaren een geleidelijke daling van testosteron. Beide geslachten zien veranderingen in andere hormonen, zoals de en groeihormoon. Deze veranderingen zijn normaal, maar de effecten ervan kunnen worden beheerd en zelfs geoptimaliseerd met de juiste kennis. Ik ontmoette Denise, een zakenvrouw van 55 uit Rotterdam. Denise zat midden in de perimenopauze, die periode vooraf en de volledige menopauze, vol gekke hormonale schommelingen. Ze had opvliegers, stemmingswisselingen, vaginale droogheid, verlies van libido, gewichtstoename en vermoeidheid. Ze ging van dokter naar dokter en ze zeiden allemaal dat het normaal was. En dat ze het gewoon moest accepteren. Maar Denise zocht de mening van een endocrinoloog die gespecialiseerd is in de menopauze, die de opties uitlegt van hormoonvervangende therapie tot aanpassingen in de levensstijl, die de symptomen aanzienlijk kunnen verlichten. Met de juiste begeleiding herwon Denise niet alleen haar seksleven, maar ook haar algehele Ze hoefde niet te lijden, ze had alleen informatie nodig. Als dit je verbaasde, is er nog meer. De achtste fout is een gebrek aan communicatie met partners over deze veranderingen. Veel mensen lijden in stilte, zonder zelfs maar aan hun partner te vertellen dat ze het moeilijk hebben. Dit creëert een spiraal van misverstanden, emotionele afstand en verslechtering van de relatie. De waarheid is dat en compasievolle communicatie over seksualiteit essentieel is op elke leeftijd, maar vooral wanneer beiden de natuurlijke veranderingen van het ouder worden doormaken. Ik ontmoette en stel Peter en Sonja, beiden in de Suksik, uit Den Haag. Al meer dan 3 jaar was hun seksleven steeds minder frequent geworden. Peter nam aan dat Sonja hem niet meer aantrekkelijk vond. Sonja, en dat Peter niet meer van haar hield. Beiden leden in stilte, toen ze eindelijk openlijk begonnen te praten. Ze nog nooit eerder hadden gedaan, ontdekten ze dat ze beiden verliefd waren, elkaar begeerden, maar fysieke of vertrouwensproblemen hadden die ze gewoon nooit hadden genoemd. Met deze eerlijke communicatie zochten ze samen professionele hulp en herbouw. De zinvoller en diepgaander de nog zinvoller en zinvoller en seks op je 60e met communicatie en begrip kan beter zijn dan het was op je 30e. De negende en laatste fout is een gebrek en begrip over wanneer je professionele hulp moet zoeken en bij welke specialist. Veel mensen gaan ervan uit de nog seksueel probleem eerst en hun vaste uroloog of gynaecoloog moet worden besproken. En hoewel dat gepast is de waarheid dat je mogelijk een multidisciplinair team nodig hebt. Je hebt misschien een cardioloog nodig om te beoordelen of er onderliggende cardiovasculaire problemen zijn. Je hebt misschien een endocrinoloog nodig als er hormonale onevenwichtigheden zijn. Je hebt misschien een psycholoog nodig als er emotionele componenten in het spel zijn. Je hebt misschien een voedingsdeskundige nodig als je algehele gezondheid in het gedrang komt. En je moet zeker transparant zijn.
Deze professionals over je seksleven, omdat geen van hen je adequaat kan hebben als hij is hem en niet de waarheid vertelt. Laten we nu eens praktisch nadenken. Wat kun je direct doen? Ten eerste, erken dat de veranderingen in je seksualiteit op deze leeftijd belangrijk zijn. Het zijn niet zomaar normes, ze zijn signalen die je lichaam je stuurt. Ten tweede, als je veranderingen hebt opgemerkt in je seksuele functie, libido of kwaliteit van je erectie, negeer het niet, maar een afspraak en hem een arts. Het kan je huisarts zijn, je cardioloog of een uroloog, maar maak een afspraak. Ten derde, wees eerlijk tegen je arts. Vertel precies wat er aan de hand is, zonder schaamte, zonder te minimaliseren. Je arts heeft alles al gehoord. Ten vierde, als je medicijnen gebruikt, vraag je artsen dan naar seksuele bijwerkingen en naar alternatieven die er misschien zijn. Ten vijfde, onderzoek je leven. Slaap je goed? Beweeg je? Beheer je stress? Eet je goed? Al deze factoren hebben een dramatische impact op je seksuele gezondheid. Ten zesde, je peit, met kwetsbaarheid, met de bereidheid om ze te onderzoeken. Ten zevende, overweeg om niet alleen een arts te zoeken, maar mogelijk een seksuoloog of een relatietherapeut, als er relationele componenten in het spel zijn. Ten achtste, weet dat veel van de problemen die je mogelijk ervaart volledig omkeerbaar of beheersbaar zijn met de juiste aanpak. Als je ouder bent dan 50, als je jezelf herkent in een van deze verhalen, als je in stilte met een van deze moeilijkheden worstelt, je bent niet alleen. En belangrijker nog, je hoeft niet te lijden. Seksuele gezondheid is echte gezondheid. Het is cardiovasculaire gezondheid, hormonale gezondheid, mentale gezondheid, relationele gezondheid, alles bij elkaar. En je verdient gecompenseerde, compassievolle en evidence-based begeleiding om deze fase van het leven met vertrouwen en voldoening te navigeren. Zoek hulp, praat met je artsen en onthoud. Ouder worden betekent niet dat je je seksualiteit verliest. Het betekent het transformeren, aanpassen en mogelijk beleven op een manier die nog dieper en betekenisvoller is dan je ooit hebt ervaren.